Kijk even man. Dit is goed, nee. Dit is goed, nee. Ja, papa komt. Ja, kom maar. Kom eens. Rustig, rustig. Rustig, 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 rustig. Hallo, welkom. Ja, goed zo is het. Een bondje hebben. Nicolas. Wat weet je dan? Dit is herkend niet goed, is het dronken.
broodje. Ja, kan je niet. Ja. Krijg je dan ook weer 3 foto's. Dus ja, dat mag ook zo doen. Achter je. Hm? Moet je nog even trekken, anders dan. Hm? Ja. Nee, oké. Ja, goedenavond. Hallo, meisje. Dan moet je omdraaien. Dag. Dag. Drinken. Even mama. Hm? Oh nee, Katrine. Niet zo lang dan. Wacht maar even. Zo jongen. Dit is een goede. Je moet kijken naar het stukje. Volgens mij weet ik niet. Zo is het niet goed. Ja, doe maar meisje, kom maar. Ja, doe. Goed zo, daar komt ie. Nog een keer goed duwen. Ja. Duwen. Hachi. Duwen, Jonne. Jimmy. Duwen. Jimmy. Duwen. Ja, goed zo. Oh, die drukt vanzelf. Ja. Ja, goed zo. Oh, goed doen. Hier 5. Wat ben jij? Oudje of mannetje? Ik kan nog niet goed zien.
zoon. Ja, nog 10 voor 6, ja, nog 10 voor 7. Actie. Ja. Wacht even, ja. Doe je mama wat aan, die afdrogen. Goed, dat is braaf. Ja, dat is braaf. Dat is braaf. Goed luisteren. Ja, zo'n had je. Even de mama drinken. Even de mama drinken, dan kun je dadelijk even een bandje aan. Ja, dat is wat. Kies even kleur uit. Even rood. Of groen. Ja, is goed dan. Even eten. Ja, zet er volgens mij een eentje. Dat mannetje, krijg hem aan de tepel. Dat ken je wel. Ja, dat is nummer 4. 10 minuten later. Huh? 10 minuten later. Kom op. Kom op. Zo. En dit is een mannetje of vrouwtje? Foutje. Ja, Jura, wat heb je met je vrouwtjes? Jezus. Ja, ik zag Maar die van, Dali, trek me even die handschoen uit als je wilt. Even nu. Ja, ik denk het wel. Nee, ik denk het. Zachtjes, ja. Yummy. Een haaitje. Yummy. Ja, je hebt weer 3 zusjes. En 1 broertje. Ja. Nou, die reageert ook goed. Ja, wat hebben we weer 4? Oei, oei, oei. Hoi, ik doe je alleen even een beetje droog maken, lievertje. Ja, wil je mama even voor wat drinken? Even mama dat drinken? Ja, maar kijk eens. Heel sterk, kijk eens. Ik doe dat niks hoor. Geen nieuwsgierig. Je moet alleen bij jou even wat strakker zetten, zie ik daar, want dan zit je net met je poten tussen. Moet er niet opletten. Huh? Moet er
iets rustiger. En Jumi. Spannend, Jumi.